In het oude Albert Heijn-pand werd vrijdagmiddag de Nationale Sportweek afgesloten. De week heeft als doel om zoveel mogelijk mensen in beweging te krijgen. En het is eigenlijk een week waarin heel Nederland, maar ook wij als gemeente Venray zijnde, Venray willen laten zien hoe leuk sporten is, hoe leuk het ook vooral is om samen te doen. En niet alleen sporten, maar vooral ook gewoon in beweging. En iedereen weet natuurlijk dat het goed voor je is, dat je gezond bent, gelukkig. En voor de kinderen die hier vandaag zijn, goede conditie, goed kunnen concentreren op school. En daar besteden we in deze week veel aandacht aan. Ja, vandaag hebben we de e-sports day en 2 kampioenschappen hier in Venray. Maar e-sportsdag hoort er niet bij bewegen? Ja, dat zou je in eerste instantie zeggen. Hè? Bij e-sports denkt iedereen meteen aan gamen, stilzitten voor een scherm. Maar goed, wij dachten, we willen een beetje met de tijd mee. Wat sluit nou aan bij de belevingswereld van de oudere jeugd. En gamen, je kunt dat ook in combinatie met bewegen doen. Dus we hebben vandaag bijna alleen maar games waarin je en gamet en in beweging bent. Tijdens de e-sportsdag werd getennist, gedanst, FIFA gespeeld en er waren diverse voetbalspellen uitgezet. Ik heb gevoetbald en allemaal gegamed en het is superleuk. Ja. Wat is er zo leuk aan? Dat je iets met je lichaam doet en al. Ja. En Jasmin, wat heb jij vandaag allemaal al gedaan? Ik heb gevoetbald en een beetje gedanst en getennist. Ja. En wat was het leukste? Tennis. Waarom? Omdat je dan het meest kan bewegen van alles. Ja. En de Nationale Sportweek, hè? Dit is het eerste wat jullie doen. Maar ja, e-sport is toch niet echt bewegen? Jawel, want het is een beetje digitaal bewegen en de combinatie is wel heel leuk. Diverse basisscholen in de gemeente Venray strijden om de titel Beste e-sportschool. De winnaar blijft voorlopig onbekend. Ja, dat blijft nog even verrassing, want we werken met verschillende tijdslotten. Dus we hebben pas om 1:30 alle scholen gehad. En dan gaan we ze volgende week aan het einde van de dag de punten tellen, de kaartjes die ze hebben gescoord. En dan volgende week maken we bekend wie de eerste Venray scholenkampioen e-sports is.